Confessio te mercurio, no carboni pro. Ik sta hier bij Toon Groothuis. Hij is echt een zanger van nature, kunnen we wel stellen. Want hij is al meer dan 40 jaar lid van maar liefst 2 koren. En kunt u iets vertellen over hoe u bent begonnen bij de koren? Ik ben begonnen als lid van het knapenkoor in de Egbertusparochie. En toen was ik een beetje ondeugend en toen moest ik na 6 weken wegwezen. Maar ik wou met alle geweld lid worden van dat grote koor. En toen in militaire dienst kwam ik toen Gerrit Leuwek tegen. En die zegt, word toch lid van het Egbertuskoor. En toen kwam ik uit militaire dienst, dat was in 63 ben ik uit militaire dienst gekomen. En in 64 zaten we met 8 of 9 jongens bij elkaar. En waren we van die drankliederen, laat ik maar noemen, zo aan het zingen. En toen zegt die dirigent, de heer Telen van het Egbertuskoor, kom op jongens, met z'n allen lid worden van het Egbertuskoor. Toen zijn we dus met 8 man lid geworden van het Egbertuskoor. En ik ben de enige die overgebleven is. Dus, Want toen het koor werd opgeheven, toen bent u meegegaan naar het Elisa-koor, klopt dat? Ja, dat klopt, dat klopt. Maar ik was al, dus in 64 tot 2000 ben ik lid van het, zeg maar, Egbertuskoor geweest. En toen kwam er dat ik, ik was in 79 lid geworden van het Almelos Mannenkoor. En toen werd in 85 de operettevereniging Servus opgericht. En dat leek me ook fantastisch. Ben ik daar naartoe gegaan. Maar ik had dat altijd al gezegd. Jongens, komt er in Almelo een Russisch koor, dan ben ik weg. Aan meer dan 40 jaar koorzang. Ja, en dat is heel veel. Want ik hoorde zelfs dat u 2 koorrepetities op 1 avond deed. Dat deed ik ook. Van 7:15 tot 7:45 hier bij het Egbertuskoor. Dan heel rap in de auto naar Servus toe. En dan van 8 tot 10 nog weer repeteren bij Servus. Ik hoop dat er op 15 december heel veel mensen naar de Elisakerk komen. En dat het een hele gezellige middag wordt. Ja, dat hoop ik ook. Dus, het is gratis, dus wat wil je nog meer? En ik hoop in ieder geval dat u nog heel lang blijft zingen. Oh, dat hoop ik zelf ook. Nom cordiaris pagoievam, vigrae jevesiu gratio. Dank u wel.